Hallo allemaal. Ik krijg de laatste tijd regelmatig de vraag wanneer er nou eindelijk weer een nieuwe kaartgrup op YouTube komt. Nou, bij deze. En voor deze truc heb je natuurlijk weer nodig een pakje met allemaal verschillende kaarten. Om te beginnen wil ik je vragen één van die kaarten te pakken. Nou, bijvoorbeeld deze. Deze kaart schudden we door de stapel. Vervolgens maken we twee stapeltjes. Eentje met alle kaarten naar beneden. En eentje met de plaatjes allemaal naar boven. Deze twee stapeltjes schudden we door elkaar. En zoals je ziet liggen alle kaarten nu anders. Kijk maar. Deze ligt met het plaatje naar beneden, die naar boven. Nou, hier achterkanten tegen elkaar aan. Het enige wat je nu hoeft te doen is blazen. Nou, het leuke is dat vervolgens alle kaarten hier met het plaatje naar beneden liggen. Op één kaart na. En dat is jouw kaart. Deze truc werkt als volgt. Om te beginnen laat je het publiek inderdaad een kaart kiezen. Bijvoorbeeld deze. Is de ruiter 5. Die kaart leg je bovenop de stapel. Vervolgens ga je schudden. En dan moet je zo doen dat als je klaar bent met schudden, de ruiter 5 opnieuw bovenop ligt. Nou, er zijn verschillende manieren om dat te doen. En om dat even duidelijk uit te kunnen leggen, draai ik de ruiter 5 om, zodat je telkens precies kunt zien waar die is. De eerste manier om te kunnen zorgen dat de ruiter 5 na het schudden weer bovenop ligt, is door eerst de ruiter 5 van de stapel af te pakken. Dan de rest van de kaarten eroverheen te schudden. En als je dan nog een keer schudt, dan blijf je kaarten van de stapel afpakken, tot je nog maar één kaart in deze hand hebt. En dat is dus weer de ruiter 5. Nou, als je de ruiter 5 omdraait, ziet dat er dus zo uit. En dus ligt de ruiter 5 hier bovenop. De tweede manier is de volgende. Eerst gewoon je stapeltje in je hand. Vervolgens pak je één kaart. En die leg je iets dichter naar jezelf toe. En daarna schud je de andere kaarten eroverheen. Deze kaart is de kaart die ik iets dichter naar mezelf toe legde. En je ziet, daaronder ligt dus de ruiter 5. Als ik dan met deze hand bij het schudden deze kaart oppak en iets naar boven druk, ontstaat er hier dus een gat. En onder dat gat ligt de ruiter 5. Als ik dan nog een keer schud, moet ik zorgen dat dat gat blijft bestaan. En als ik dat gat dan gehad heb, ligt de ruiter 5 er bovenop. En dan gooi ik hem weer bovenop de stapel. Als ik de ruiter 5 nu weer omdraai, ziet dat er dus als volgt uit. En de ruiter 5 ligt dus weer bovenop. Na het schudden heb je het stapeltje dus zo, met de ruiter 5, de gekozen kaart bovenop. Dan maak je twee stapeltjes. Eén stapeltje met de plaatjes naar boven en één stapeltje met de plaatjes naar beneden. Zorg ervoor dat het stapeltje waarbij je de plaatjes naar beneden hebt, bovenop de gekozen kaart heeft liggen. De ruiter 5 dus. Laat het stapeltje zien dat inderdaad alle plaatjes dezelfde kant op liggen. En hier ook liggen de kaarten allemaal dezelfde kant op, maar dan met het plaatje naar boven. Nu komt het leuke deel van de truc, namelijk het moment waarop je de kaarten door elkaar moet gaan schudden. Maar dat doe je niet echt. Dat doe je als volgt. Je schudt de kaarten door elkaar, maar enkel bij de hoekjes. Dat gaat dus zo.
Als je aan het eind gekomen bent, zorg je dat je eerst de laatste kaart met het plaatje naar boven neergooit. En dan de laatste kaart, de ruimte 5, met het plaatje naar beneden. Op. En de laatste kaart met het plaatje naar boven. Wat je vervolgens lijkt te doen, is dat je de kaarten zo in elkaar gaat schuiven. Maar dat doe je niet. Wat ik werkelijk doe is het beste te zien als ik de ruimte 5 even aan de kant leg. Wat ik doe, ik draai deze kaarten naar elkaar toe. Pak een stapeltje met de plaatjes naar boven. En leg ze bovenop het stapeltje met de plaatjes naar beneden. De kaarten zitten in werkelijkheid dus helemaal niet door elkaar. Als ik de bovenste kaart van dit stapeltje, de ruimte 5, nog even op het stapeltje laat liggen, dan zie je wat ik doe als die er wel op zit. Ik schud eerst de hoekjes door elkaar. Dan draai ik de kaart, de bovenste gesloten kaart, over het stapeltje met de plaatjes naar boven heen. Dan voer ik de rest uit, waarbij ik deze kaart telkens in het midden laat liggen. Daardoor dekt hij af wat ik werkelijk doe. En kan ik deze stapel dus zo op die stapel schuiven, zonder dat je het ziet. Nu lijkt het alsof ik alle kaarten door elkaar heb geschud, maar in werkelijkheid liggen ze dus zo. Eén kaart met het plaatje naar beneden, de gekozen kaart. Allemaal kaarten met het plaatje naar boven. En daaronder allemaal kaarten met het plaatje naar beneden. Maar je moet het publiek natuurlijk blijven laten denken dat alle kaarten door elkaar zitten. Er zijn verschillende manieren om dat leuk te laten doen. Als je ongeveer 1/3 van de stapel oppakt, dan heb je 2 stapeltjes naast elkaar liggen. Een stapeltje met het plaatje naar boven en een stapeltje met het plaatje naar beneden. Als je allebei de stapeltjes nog een keer oppakt, ligt onder dit stapeltje eentje met het plaatje naar boven en hier eentje met een plaatje naar beneden. Als je dit op deze manier laat zien, lijkt het inderdaad alsof alle kaarten door elkaar zitten. Plaatje naar boven, plaatje naar beneden, plaatje naar boven, plaatje naar beneden. Maar we weten intussen, dat is niet zo. Een andere manier om het te laten zien is, kijk, deze heeft het plaatje naar beneden. Hieronder heeft het plaatje naar boven. Hier heeft er eentje het plaatje naar beneden. Hier ook. En deze kant ligt er andersom tegenaan. Er is namelijk 1 plek in de hele stapel waar 2 plaatjes andersom tegenover elkaar liggen. Ja, behalve dan de bovenste. En het leuke is dat op het moment dat je de helft van de stapel laat vallen, dat het altijd op die plek is. Dat komt doordat je kaarten allemaal licht gebogen zijn. En als ze hier dus tegen elkaar liggen, allebei een andere kant op gebogen zijn. Er zit dus automatisch al een soort van gat tussen die 2 kaarten. En als je dan een deel laat vallen, dan kom je altijd op die plek uit. En nu komt een van de belangrijkste delen van de truc. Je moet dit stapeltje, wat je net bovenaf hebt gehaald, namelijk terugleggen op het andere stapeltje. Maar dan moet je niet terugleggen op de manier zoals je hem af hebt gehaald, maar precies andersom. Het publiek zal het niet zien, want die kant is de achterkant en die kant is de achterkant. Maar waarom is dat nou zo belangrijk? Nou, dit stapeltje heeft het plaatje allemaal aan de benedenkant. En dit stapeltje had het plaatje allemaal aan de bovenkant. En hier bovenop ligt de gekozen kaart. Maar als ik dit stapeltje omdraai, dan heeft dit stapeltje ook overal het plaatje naar beneden. Op 1 kaart na, namelijk de gekozen kaart. Leg je dit bovenop het andere stapeltje, dan liggen alle kaarten dus weer hetzelfde, behalve de gekozen kaart.
wil ik nog even 1 keer laten zien. Het gaat dus zo. Nou, die kaart ligt met het plaatje naar beneden. Die met het plaatje naar boven. Nou, hier zie je. Liggen de achterkanten tegen elkaar aan. Nou, nu heb ik hem dus andersom op het stapeltje gelegd. Dan knip ik nog even in mijn vingers. Of je kan even blazen. En als ik de kaarten dan uitspreid, dan zal het publiek zien dat alle kaarten met het plaatje naar beneden liggen. Alleen de gekozen kaart niet.